Goedenavond, we staan hier alweer met de laatste winnaar van de donderdag Jumping Amsterdam 2014. Danielle Heikoop, die net de Zegwaardprijs gewonnen heeft in de Prix St. George. Danielle, hoe ging het? Ja, ik ben heel erg tevreden. Het is sowieso echt een super fijn paard om te rijden. En ik heb eigenlijk de laatste tijd toch wel veel overwinningen op mijn naam staan met hem. Ik had eigenlijk misschien gedacht dat hij iets kijkeriger zou zijn. Want eigenlijk is hij niet gewend om in zo'n arena of hal als dit te lopen. Maar goed, hij was eigenlijk heel braaf. En hij heeft toch wel echt een super instelling dat hij toch gewoon netjes zijn proefje doorloopt. Geen grote fouten maakt. En ja, dat ik toch die controle kon houden zo in deze proef. Ja. En je vertelde net al even dat hij is best wel een speciaal paard. Want zo lang is hij nog helemaal niet onder het zadel, begreep ik. Nee, hij is eigenlijk redelijk laat zadelmak gemaakt toen hij 6 jaar was. En toen heb ik hem eigenlijk ook gekocht. Hij was eigenlijk nog een soort van groen toen ik hem, toen ik een filmpje zag zeg maar, op internet. En ik ben hem eigenlijk zelf gaan rijden, zelf opgeleid. En ja, hij leert zo snel en hij heeft echt de juiste instelling. Dus ik denk dat het daarom ook allemaal wel redelijk snel gaat zo. En werd je ook echt verliefd op hem van het dagje van dit is het toen je het filmpje zag dan? Ja, ik vond het sowieso een heel mooi paard om te zien en een heel mooi hoofd en een mooie hals. Ja, gewoon ook sowieso goed achterbeen. Dus ik dacht, hier kan ik wel wat van maken. Dus tot nu toe is dat nog wel goed gekomen. Ja. En wat zijn de komende jaar, wat is dit jaar het plan met hem? Nou, ik heb natuurlijk zaterdag eerst aan de Kuur op Muziek hier in Jumping Amsterdam. En volgende week is de halve finale van het NK. En dan hoop ik natuurlijk het NK gewoon mee te kunnen rijden. En daarna wil ik me eigenlijk met Ankie van Gunsten gaan richten op de zware toeroefeningen. Ja. Nou, ontzettend veel succes gewenst daarmee. En misschien tot volgend jaar weer.